kans. De absolute kampioen, maar niet in de Formule 1, maar toch ergens anders in. En het rooien van intro's van nummers, muzieknummers. Ja, Hoe begon het hè? daar begon het een beetje, ja. En uiteindelijk zei Siemens van een beker. Maar wie is zich dat bevallen vandaag in die simulator? Ja, super. Ik heb natuurlijk al van tevoren gereden en dan word ik een van de 3 snelste. En als een van de 3 snelste mocht ze het dan opnemen tegen Button. En ja, dat maakt ze nu in mijn midden. Het is super om dan ook nog de snelste op de dag zelf te zien en Button te verslaan. Ja, hoe werd aan de andere kantje van dit getrokken nu, Roy. Maar ik wil me toch eens vragen, als we vanmorgen best opgestangen, wat voor gevoel had je toen naar deze middag toe? Ik ga een beetje slecht geslapen. Ik ga toch een beetje nerveus vanmorgen. Het eten dat ging niet zo geweldig. En naarmate de dag vorderde, ja, we gingen echt weer gaan beter. En net voor tussen de simulator instapt, toch weer de zenuwen. Als we dan de beeldscherm voor de auto zus en gaas kunnen schrijven, dan is dat allemaal weg. En dan concentreer je zich helemaal op de baan en dan gaat het helemaal goed. Ja, uiteindelijk komt je in de voorselectie, best bij de TN, bij de eerste 3. En dan krijg je in één keer nummer 1. Ja, super toch in je eigen dorp, de snelste zin. Op een circuit wordt een snor gemaakt en de straat te kindsen. En om dan met zo'n, ook al is het een simulator met 62 over de Rappelstraat te rijden over de eigen straat. Ja, dat maakt ze nu niet meer met, zo gaat. Ja, en dan hebben ze langs de wereldkampioen van 2009, stangen boven het bordes. Wat voor gevoel was het? Die hele ceremonie, vertel eens een beetje. Ja, eerst moest ik hem opwachten in een tent, er kwam er aanrijden met zijn McLaren. En toen moest ik met naar boven Manders op het balkon. Ja, ik ga zo'n beetje idee gisteren over Monza, een supermooi podium. Ja, dat ga je hier ook wel een beetje van weg. Monza in het klein dan, dat podium. En ja, was super. Ik had gekald met Button en daarna nog even vlaai gegeten en koffie gedronken. Ja, dat maakt ze nu niet meer met. En ja, dat is in de dagen nu te vergeten dit. Ja, er werd van allerlei kanten betrokken, zo met filmploegen van camera's. Ja, wat ze de neven bestonden is ook gigantisch. Hè. Dat is toch een uniek aandenken, ook voor de toekomst. Dat is zeker, ja. Dat komt op een goede plaats toe te staan. En dat zal me nog laten herinneren van wie geweldig dit weekend horen. Voor mij en ik denk voor gans Rogel sowieso. Maar dat is wel met de beentjes op de grond. Tuurlijk, daarvoor ben ik ook een Rogelnier. En je geniet ervan. Dank je. En asfalt, een paar klinkertjes. Richting Madame Soudel.